de apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. En niet om onze zonden, maar op het geloof van de kerk. Voor uw belofte, geef vrede in uw naam, maak ons één. Gij die leeft in de eeuwigheid. Amen. Franciscus schenkt u van harte zijn apostolische zegen aan u allen die hier verzameld bent, om met een Eucharistieviering het grote jaarlijkse feest van de schutterij te beginnen. Hij denkt met dankbaarheid terug aan uw bezoek in Rome afgelopen jaar ter gelegenheid van de Nederlandse bedevaart in het heilig jaar van de barmhartigheid. Met deze zegen vraagt de Heilige Vader ook de moederlijke bescherming van de Maagd Maria voor uw leven. Rome, Den Haag, 1 juli 2017. Zegen u allen, de almachtige en barmhartige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Gaat dan allen heen en vrede. Bij jou.